vertellen over rupsvoertuigen. Want er zit een wezenlijk verschil tussen een tank en een rupsvoertuig. Een tank is altijd uitgerust met een geschut en een rupsvoertuig is een voertuig, meestal een panzervoertuig, dat aangedreven wordt door rupsbanden. En daar ga ik iets over vertellen. Wat rupsbanden doen en hoe dat in elkaar zit. U ziet, aan de onderkant ziet u vijf grote wielen zitten. Wij noemen dat de loopwielen. En die zitten aan iedere kant en die zijn met elkaar verbonden door een starre as. Geveerd door torsiestaven. Dan zien we een getande. Dat getande wiel drijft de rupsband aan. Aan de achterkant zien we een glad wiel zitten, een ongetand wiel. En dat is het spanwiel. En dat spanwiel dat zorgt ervoor dat de rupsband op spanning blijft. Want als dat te slap zou worden, dan gaat er vuil tussen de rollen zitten en dan drukt hij vanzelf de rupsband van zijn wiel af. Dat moet niet gebeuren en daarom zit daar een spanwiel. Aan de bovenkant zien we wat kleine wieltjes zitten. Die zorgen ervoor dat de rupsband alleen maar geleid wordt naar achteren toe. Zodat hij weer over de bodem kan komen. Wij noemen die kleine wielen de toprollers. Een rupsband, dat noemen wij een track. Dus vanaf nu zeg ik alleen maar een track. Doen we dus een rupsband mee. Nou, zo'n rupsband is er natuurlijk voor om in allerlei soorten terrein vooruit te kunnen. En ik heb nu het een en ander verteld over die aandrijving. En dat betekent dat de eigenaar, bestuurder van deze personeel carrier nu het veld in kan. Dus ik zou zeggen, ga je gang. Ik ga nu iets vertellen over die personeel carrier. Die personal carrier is, je ziet aan de achterkant de deur zitten en daar kan het personeel in. En wij noemen dat personeel infanteristen. Je moet je voorstellen, het front is daar bijvoorbeeld. Alle voertuigen, personal carriers, die staan daar. En we hebben een hele patrouille met infanteristen. En die infanteristen die moeten naar het front. Het voertuig wat u daar ziet staan is ook een personeel carrier. En dat voertuig kan 4 infanteristen vervoeren. Deze is iets groter, daar kunnen er 10 in. En daarop zit een chauffeur, een commandant en een boordschutter. Op die kleinste. Want het voertuig zelf moet ook zichzelf kunnen beschermen. En daar hebben ze dus een boordschutter voor. En er zit dus meestal een mitrailleur op. Bijvoorbeeld een .50. Goed, dus ik gaf net een voorstelling van hoe dat dan in zijn werk zal gaan. En daar ga ik nu mee verder. We gaan een aantal infanteristen stappen via die achterdeur in. Het voertuig vertrekt, gaat naar het front. En dan ziet u voorop ziet u een aantal van die buisjes zitten. En daar zitten rookgranaatwerpers. Bij het front, de plek waar de infanteristen gedropt moeten worden, komt het voertuig aan. De commandant of de boordschutter drukt op een knop en de rookgranaatwerkers gaan hun werk doen. Dat wil zeggen, aan elke kant zullen 4 rookgranaten afgevuurd worden. En die liggen een meter of 10 tot 20 van het voertuig af. En die leggen dus een rookgordijn aan. Op dat moment, dat is natuurlijk om het zicht van de vijand weg te nemen. Op dat moment springen de infanteristen achteruit de deur. Ze zoeken een positie. En zolang dat er een rookgordijn er nog is, kan het rupsvoertuig omkeren en als de sodemieter teruggaan. Want hij moet weer een nieuwe ploeg op gaan halen en weer naar het front brengen. Meestal doet hij dat niet alleen. Dat gaat meestal, zoals dat heet, in lijn. Dat wil zeggen, er zijn een aantal van die personeel carriers, zeg maar 10 of 20,
met elke keer 4 of 10 infanteristen. En zo kan je een heel bataljon aan infanteristen kan je naar het front brengen. En daar zijn deze voertuigen voor bedoeld. Goed, dan gaan we nu iets vertellen over het grote ding wat we daar zien. Dat is een Leopard 1. De Leopard 1 is van Duitse makelij. En het is een tank die is zeer veelvuldig ingezet door de NATO. Vrijwel alle NATO-landen hebben ooit een Leopard 1 in hun programma gehad. En er zijn nog een aantal NATO-landen die dat nog steeds hebben. En dat is bijvoorbeeld Turkije en Griekenland. Die hebben nog steeds een fors aantal van dit soort tanks. Maar ja, dat is nog maar de vraag. In ieder geval, wat u hier heeft gezien, is het toch wel een beetje spectaculair. Denk ik. Ik denk dat u ervan geloofd heeft. Wat kan wel verteld hebben, Ivo? Heb jij daar nog iets op aan te vullen? Nou ja, ik heb op zich heel hartelijk dank voor de goede en prima uitleg. Jullie allemaal heel hartelijk dank voor het komen en nog een hele fijne dag uiteraard toegewenst. Zodra ik als het laatste voertuig stilstaat, dan zijn jullie de gelegenheid om even de trein op te gaan en het allemaal nog een keer van dichtbij te bekijken. Zijn er vandaag nog 2 shows, 2 in de middag en daar zijn jullie ook van harte bij welkom. Dus als er nog iemand is die 75 euro in zijn zak heeft en die denkt van ik wil met die Leopard wel even meerijden, dan moet hij dat nu even melden, want nu kan het nog eventjes. Of je moet zeggen van nou ik denk er nog even over na en dan doen we het vanmiddag, dat kan ook. Ik dank jullie hartelijk voor jullie aandacht, ik hoop dat ik jullie heb geamuseerd met mijn uitleg. En ik wens jullie nog een hele prettige dag verder en wellicht zien we elkaar in de 2e editie. Van de Army Show, volgend jaar.